This is the energy vibration Lezing voor de luchtmensen en dit gaat voor de Waterman Weegschaal en de tweelingmensen. Er is de Moon Lezing voor de maand van februari 2019 en ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun, bedankt voor de terugkomst. Niet vergeten om echt dames en heren, om echt te delen en luister naar de maand te lezen en de week daarop komt. Deze lezing is vanaf 15 februari tot 15 maart 2019. En niet vergeten dat deze lezing heeft mee te maken met die effect van de volle maan en wat en hoe gaat dat jullie effect, oké? Dus dit is zeer, zeer positief. Het is goed om even te crosswatchen. Deze lezing is voor de Waterman Weegschaal en de tweeling, oké? Dus, nogmaals, we hebben de centraal en alles wat is centraal affect de zonmensen en de lunemensen, oké? Dus, alles wat is centraal, hebben wij de energie van de scorpionnetjes. Dus heel veel van jullie gaat even een situatie met de scorpionnetje, oké? Dus wees dat voor jezelf, dat heel veel scorpionnetje komt best wel in je leven. Nou, de zeer positieve effect is dat geluk komt voor jullie mensen. Dus voor jullie Waterman Weegschaal en tweeling, geluk komt voor jullie luchtmensen, oké? Jullie zijn onder de energie van de lucht. Daar zijn 4 elementen. En jullie zijn correspondenten en connecten met de luchtenergie. Als we beginnen te kijken de zonnemensen is de mensen dat is geboren vanaf 5 uur 's ochtends tot en met 6 uur 's avonds. Dus als je bent geboren tussen deze tijd, je bent een zonmensen. Dat betekent 5 uur 's ochtends tot en met 6 uur 's avonds. Sommige mensen zeggen 6 uur 's ochtends tot en met 6 uur 's avonds. Oké? Nou, we gaan even bekijken wat effect de zonnemensen. We hebben de boodschatten komen in. Boodschatten met Jupiter. Dus als je heeft iemand, je partner of je ouders of een familie of een vriendin of zo, of een vriend, dat is een boodschatter die gaat geluk in je leven even brengen. En dit is best wel positief, vanwege doordat deze mensen is governed or connected door de planetary aspect, omdat Jupiter is een planetary aspect. En de planetary aspect van Jupiter, deze planeet, brengt je geluk. Dus dat ga je best wel zien als je hebt deze mensen. Dus als je hebt boodschappen mensen in je leven, in deze periode, die gaat je geluk brengt. Als we gaan even kijken, we hebben de energie van de ram. Dus sommige van jullie, dat is samen met de ram of dat soort van ding. Je gaat even communicatie, conflict of iets met de ram hebben. Of je kunt even gaan connecten met de ram in een relatie. Oké? Dus dat is ook een effect. Dat gaat even effect de zonnemensen dat is geboren vanaf 6 uur 's ochtends tot en met 6 uur 's avonds. Als we bekijken, de Waterman zijn hier. Sommige van jullie Waterman krijgen een beetje geluk. Sommige van jullie Waterman krijgen een situatie met een viskreef, met een scorpionnetje. Dus dat is daar. Misschien deze scorpionnetje ga je een beetje geluk. Maar de effect van jullie Waterman, jullie gaat helpen de tweeling en de weegschaal om even samen te werken in deze periode. Dus dat kan je best wel zien. De effect dat even gaan komen en de effect dat komt even door voor jullie. Nou, als we bekijken de lunemensen, dat zijn de mensen dat is geboren 6 uur 's avonds tot en met 6 uur 's ochtends. Nou, wat gebeurt hier is dat iets wordt
plotseling uit je leven uitgehaald. Dus dit kan carrière, dit kan mensen, dit kan friendship, dit kan situatie in je leven. Sommige van jullie die werken met de scorpion, het kan dat de scorpion wordt plotseling uit je leven gehaald. Of iets, iemand, een relatie, situatie dat je hebt een heel lange tijd meegemaakt en dat soort van dingen, kunnen gewoon plotseling uit je leven gehaald. En dit gaat je best wel zien, omdat je gaat even zien de verandering en de situatie dat hier best wel opkomen. Nou, Mercury is hier. En voor jullie, het is best wel, je intellect komt heel hoog. Je intellect wordt heel hoog gekomen in deze periode van 15 februari tot en met 15 maart. Dus open up en weet dat, vanwege dat je gaat even realiseren dat je kan veel beter denken. Je denkbeeld is goed, alles is een beetje duidelijk voor jou. Je krijgt innerlijke rust en je gaat meer creëren. Je gaat meer creëren om te brengen uit zeer, zeer positieve dingen in je leven. En dat is best wel positief. Nou, sommige van jullie hebben mee te maken met Uranus. De energie van Uranus is zeer, zeer positief. Omdat de energie met Uranus, wat dat gaat voor jou doen, is dat Uranus is de planeet waar brengen en genezen dingen, oké? Dus als Uranus opkomen voor jullie, Uranus is zeer een planetary aspect. En voor jullie in deze maand tussen februari 15 tot en met maart 15, dan met Jupiter, het is een pure luck, pure geluk. Het is expansion van communicatie. Voor sommige van jullie is accepteer de leiderschap met gerust aan. En voor sommige van jullie, het is, je ziet de moment. Dat betekent dat je pakt wat je even krijgt in je hand. En dat is best wel goed. Nou, de energie met Uranus, omdat Uranus is het kan over spiritualiteit, maar het kan over the connection met jezelf. Het is curiosity, de weg naar de brilliancy komt op voor sommige van jullie. En dat is best wel goed, omdat het is zo dat alles is scherp bij jou. Sommige van jullie gaat even leren hoe om te gaan met de boosheid. Oké, en dit is best wel goed, omdat je gaat even de boosheid even op aan de rust even opstellen aan de rust. Dan heb je de energie van whatever moeilijkheden, gaat je even vinden een weg hier uit de moeilijkheden. En dat is best wel goed. Dus overal, als je hebt gekeken overal, het is best wel een goed full moon voor jullie. Niet vergeten dat de blood moon is op 19 van februari. Dus je kan een effect even krijgen met de blood moon. Als de blood moon komt op voor jullie, je krijgt best wel een effect voor dat blood moon dat komt op. Omdat je gaat even zien en je gaat even realiseren wat hier speelt met de energie van de blood moon. Want het gaat echt effect. Maar wat is hier is dat daar is best wel geluk gaat best wel binnenkomen voor jullie. Echt positief geluk gaat best wel binnenkomen voor jullie. En dat is de meest positieve effect van deze Februari full moon voor jullie lucht mensen. Is dat geluk is hier. En sommige van jullie kunnen krijgen geluk van de boodschappen mensen. Maar sommige van jullie kunnen krijgen geluk van de scorpionnetje. Dus het hangt vanaf hoe deze mensen en op welke manier deze mensen speelt een rol in je leven. Dan kan je best wel zien positieve situatie en positieve energie even bij opkomen. Dus dit is een zeer, zeer positieve tijd voor jullie. Geniet hiervan, omdat je gaat even realiseren hoe prachtig deze full moon is. En hoe belangrijk het is, omdat jullie krijgen best wel geluk. De energie met Jupiter, dat is altijd en jullie hebben geluk opkomen via Jupiter. En Jupiter heeft de centraal, dus
jullie allemaal krijg een stunt of een kleine stinkt of geluk in je leven. Iets komt verrassen in je leven. En dit is best wel goed. Dames en heren, ik wens je zeer volle moon. Namaste.